Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. En jongens, we zien weer een nieuwe Maastrichtse kwartiertje. En vandaag komt het hebben over gênante momenten. Ja, maar zoveel kieken op dat briefje. Ja, zet. zoveel We gaan Meteen beginnen beginnen, met het meteen, bam. Leuk dat je trouwens tot de luistert trouwens, degene wat het Oh, luistert. dank je. Zo volgens een, hoe heet dat, een ASMR-aflevering maken. Wat is dat? briefje. ASMR. Hallo jongens, leuk dat je luistert. Dat is de radio-album wat we zetten. En dan dan moet moet het de niks. aflevering. Goed, gênante momenten. Jackie is ook. Sorry. Wat is het gênantste wat je hebt meegemaakt binnen je relatie? Dat is wel een leuke van de redactie. Ja, ik heb toevallig deze week heb ik daar met mijn, Misschien wel een leuk met mijn huidige verhaal, vriendin over gehad. Maar huidige ik- vriendin? met mijn Oh, huidige ja, gemis. vriendin. De nieuwe. Maar ik ben een keer volgens mij gewoon in Egypte of zo, of in Turkije. Er is een all-inclusive resort waren we. Ik ken nu wel niet meer. Ja, ik wou In net- een all-inclusive resort, ja, ik kan het gewoon vertellen. Dat is echt een... en we zitten in zo'n restaurant en die zegt, we moeten echt terug gaan lopen naar de hotelkamer, Naar de want wc. ik moet naar de wc. Ja, ja, ja. En we lopen daar, ik had van die flipflops aan. Hè. Maar wacht even. Hadden ze niet bij de restaurant in de wc? Nee, ik wil gewoon naar de kamer. Maar we gewoon lekker, we gewoon lekker op zoet smaak. kunnen doen. Ja. Als het Dus echt waar we is, zien zo onderweg naar de hotelkamer lopen. Maar best een stukje langs het zwembad af. Dat was best een goed resort. Ik zeg, ik ga een stap heller lopen. Want ik moet echt naar de wc. En wie lang was er al? Flipflops al een uur. Ja. Maar dat was 's avonds. En ik Maar wie lang loop was de reis al? Was ze al 1,5 week al in een vreten? Ja, zo gaat dingen ondertussen, ja. Oh, En ja, ik kom op die hotelkamer. En ja, ik had van tevoren waarom ik al ontglip. Ik heb daar op in de gang binnenkomen, mijn broekhoedje doen. Ja, alles viel op die grond. Dus ik zit op die badkamer. Alles Ja, viel op de grond. ja, ik zit op die badkamer en het was was eigenlijk echt knuddelen. een slaagveld. Wat zo horen. En dus ik zit op de wc. Ja, komt aan, toen dat mijn vriendin kwam binnenlopen. Mich, what the fuck? Echt iets wat ze zei. Ik zeg, ja, ik kan er echt niks aan doen. Ja, dus ja, dat opgeruimd. Was er een dunne? Of had het gewoon een hele Ja, keutels? de precieze details bij er zoveel jaar niet meer natuurlijk. Maar Hij lijkt gewoon toch weer zo wie ze het hebben opgeraapt. ja, dat heb ik waarschijnlijk met papier of op zoeken en oppakken. zie je dat gedaan. Als je Ja, zie je het opgeruimd. En bij onze balkon kost dus zit maar meteen oversteken naar het zwembad. Je ziet dat in een draaibak gegooid. Ja, toen dacht ik, nou, ze zwerven het af in de Alleen maar vliegen. In de draaibak heen. Verlegen. Dat was wel een redelijk gênant momentje natuurlijk, ja. Goh, ja, Ging ja. gebeuren. Echt van vuur tot achter, alles. Maar is Alles, dat alles, Van vuur tot achter, kijk. alles. Meteen de douche in en... Maar is dat binnen je relatie? Ik heb misschien wel het gênants met gemaakt. Maar niet vettig of zo, maar wel gewoon tot ik me echt heel erg ongemakkelijk voelde. Ik heb voor Kim, dus dat is minimaal 13, 14 jaar geleden, zien we met Michael en Raoul en Tadej zien we naar Spanje gegaan. En daar hadden we een vakantieliefde, hè. Dus ik was echt verleefd. Oh nee, wat trouwens jaar ervoor, maar niet zo goed. Meidske, top, hartstikke leuk gehad, 2 weken lang, verliefd, hè? Prima. En jaren later, dus misschien 10 jaar later, gaan we met Kim een rondreis maken door Spanje-Portugal. En we waren op die plek even een weekje chillen. En dus ik zeg tegen Kim, ik zeg, weet ze nou mijn eerste vakantieliefde? Dat was hij, weet ze wel, hetzelfde hotel hadden we geboekt. Dat was gewoon hij. En hij is een jacuzzi, en hij is dit, en hij is dat. En hartstikke leuk, ja. Dus ik Kim dat in alle geuren en kleuren en vertellen, wie leuk dat waren. Ja, ze vond het toch, ja, was zoveel jaar geleden. Ach, prima, om dat is te huren. Dag daarna, pokken druk bij het zwembad. En er waren 2 bedjes vrij. Dus we dachten, nou ja, gewoon voor daar even liggen. Dus we daar de handdoekjes. Kim en ik neven elkaar, neven mij 4 of 5 bedjes vrij, maar met de handdoek op zo, hè. Dus ik ga liggen. En op een gegeven moment links ligt Kim. En op een gegeven moment kwam mijn lui liggen zo. En ik loer zo. Ik denk, dat is die. Wat zag ze? Massage. Nee. Dus ik denk, dat is die. Ik denk, nog een keer. Ik denk, ja, dat is inderdaad. Wat gewoon 10 jaar geleden zo nuts me gezien. En ik dacht, kut, ik vond me gewoon gemakkelijk. Dus ik zeg tegen Kim. Ik zeg, kent ze nog dat meidje? Ja, jong. Gewoon we dan nu iedere dag nu gewoon over hebben of wie zit? Ik zeg, ja, die ligt neven me. Ja, ik ongemakkelijk. Ik denk, ja. Dus Kim zei tegen mij, ja, ga ik met die kletsen, weet je wel. Ja, dat kent toch gewoon, hè? Dat is ook allemaal niet heel serieus, hè. Ik zeg, nee, dat dan niet. Dus op een gegeven moment, die zegt, nee, daar ben ik beschaamd voor. Dus Kim zei een minuut later, gaan even zwemmen. En toen zat hij alweer op een bank. En, hoi, alles goed. Met die kletsen zo.
Ja, zei ik. Ja, wie moet dat nu wel stiekem? En denk je echt dat ik het niet zien als ik daar 5 meter in een zwembad zit? En ja, dat was bij mij wel in de relatie wel het gênant. Zo, ik dacht van ja, wieso ging ik niet goed kletsen? En ja, wie toevallig kan het zien? Dus dat was wel redelijk, voor mij wel, ja, gênant. Nou, als het dat is. Ja. Ja. Ja, ik heb met die bedacht, maar ik ken oprecht niks. Die Maar gaat ik heb voor nog niks vies. Ik zie niet in het nachtkastje soepen. Nee, Ik pis niet in de kledingkast. Met de wasmachine. Nee, ik denk... Maar ja, ik heb van hem, ik heb een filmpje wat ik echt niet mag doorschikken. ik wil even dat wel laten zien. Dat gaan we het dadelijk gewoon even doorschikken Hij is zo. natuurlijk. Dat is eigenlijk dat de wc-pot al zo vast. Nou, maar Marvin is altijd heel Maar dat is al bescheiden. een paar jaar geleden. Dat is echt al heel lang geleden. En dan huurt ze hem echt gewoon zo... Bum, dat filmpje maar is echt noets door. Ging... Volgens mij had ze een feest met iemand toes gehad. Ja, dat zou best kunnen zien wat Delen Wat just neemt zag. dat met dat hakmachine wat ook binnen was. Is dat niet Ja, dat? dat zou best kunnen. Maar ik heb ook een... Weet je, kijk, binnen een relatie... Weet je, kijk, ik drink niet vaak en niet vuil. Maar we hebben toen inderdaad bij vrienden van ons... Die hadden toen een restaurant. En dat verhaal heb ik al een keer verteld. Van op die scooterboeg zo. Ja. Hoe is ben ik gehangen? Maar die had een keer een toersfeestje. En ja, dat was bij ons, zeg maar, de gatzoet bewijzen van. Daar voelde ik me geen keer slecht gek. Dat ik gewoon voor in dat AH groentetuintje heb gezeten. En toen ik dacht van... En toen kwam zo, het zijn alle Rosé, zeg maar. En dat Rosé. bleef komen. En ja, toen waren de kinderen, ik denk dat 8 jaar geleden of zo is, dat ze mijn hoes hebben gedragen. Oh, ik kost helemaal niks meer, gek. Maar dat zijn wel dingen die dit... Kijk, en dat wil ik eigenlijk zo zeggen. Van, hè, dat heb ze er binnen een relatie, maar dat was precies van vakantie. Dat heeft volgens mij nog nooit heeft verteld. Met 2 vrienden naar Salou. Ja. Mental Tio ook in hetzelfde hotel. Dus die kwam we er tegen, fantastisch en dat. En die moest dan s'avonds Dat is niet zo gevoelig voor, toch? moest hij ergens draaien. Totaal niet. En Maar zie je wat die BN'ers wel altijd met Marvin op de foto. Ja, dat is toen zaten we op de hotelkamer en had ze blikjes van Becksbeer had ze toen in Spanje. Dus op het terras of op het balkon bij ons hadden we het gekaart. Een kameraad van mij had dat Becksbeer. En we hadden een of andere, ja, wie heet dat vroeger? Blue Curaçao of ja, dat vroeger. Zo gaat zo'n mix dranks gezet. En we zijn op stap gegaan, teruggekomen. En ik moest hier eigenlijk naar de wc, dus ik ben naar de badkamer gegaan. Andere kameraad van mij die had zich zo achterover een bed laten vallen. En Daniel, die was nog even naar het balkon gegaan. Maar ja, daar stond dus toch die draang nog. Volle bak natuurlijk in de zon gestaan. Dus steeds zo'n blik opengetrokken. En een keer achterover gegooid. Die komt die badkamer in, zit Bob, ik vind me slecht. En die gaat zo voor over in de... Zo, ik zit op de wc, hij heeft het bad. En voor mij, zeg maar, is de wasbak. Dus hier, echt naar die wasbak, zo... Die wasbak in. En daarna zag ik hem met zijn handen. Ik zeg, wat is hij doen? Dan zit hij met eten even weg en duwen. Zo door dat putje heen. Ja, toen ik dat zag... Ik zag dat de wc, dus ik kon niet opzoen. En ik denk, ja, het bad. Ik had de op, zei... Gans het bad vol. Maar we waren met z'n tweeën, want die andere sleep. Oh, is dat niet een bad? Nee. Nee, oké. De dag daarna, Jurg. Jongens, wat is er gebeurd? Wat is er gebeurd? Dus ik gewoon zo met de badkamer op. Had ik dat zoiets onder de rand het bad laten vollopen. Oh. S'nachts. Maar niet erbij nagedacht dat dat niet wegliep. Dus die kwam op die badkamer en die zit... Ja, wat is hij? De geur Ik zeg, ook. ja, dat. Als Ik zeg, tegen ik de zeg, ik moer ga naar loopt. onder. Ik zeg, ik ga dat regelen. Zit die lui van het hotel, die zeggen, oh, dat is geen probleem, ze komen dat straks opruimen. Dus we zien gewoon zwemmen en alles, we komen terug. Niks opgeruimd bij. Ik denk, goh, maar die vrouw zo... zag ze, dat kost we niet doen. Dus dan ging ik, Die hebben met korte ergens. heb ik me zo'n drep gestuurd aan mijn arm. En had ze zo'n bezem, wie noemt ze dat? Zo'n blik en veger, maar Ja. dan met zo'n staaf, hè, zo'n blik. Ah ja. Dat ik zo, het zal water erop te lopen en dan zo zet de shop. Ja, met zo'n shashlik en vlees en alles. Ja, dat was echt wel, dat wordt nu nog wel een euro. Dat is wel geniaal, gênant, alles really. Maar ja, dat ze gewoon, ja, alles is bezat eigenlijk. Dus ja, dat hebben ze maar in een hoekweg. Oh ja, die En dan wordt het bad. Dus ja, dat was wel gênant. Leuk. De volgende. Een vraag weer. Wat is de gênantste wat je recentelijk hebt meegemaakt? Boah. Echt gênant is. Weet je wat ik ook al trouwens altijd leuk vind? Die filmpjes. Kent je dat? Dat lui een high five willen geven, een hand willen geven. En die worden dan niet gezien tot die zo met een hand storen. Ja. Of zo. Dat is Ja. geen Ja, mensen. high five of zo. Ja. In de box. Ja. Dat Wat is zou het nog zijn. recentste? Gênant. Ja, dan Ja, moest poeh. er even... Maar die gaat ze gewoon nog metgemaakt recent, of niet? Ja. Of was dat niet gênant? Nou, dat was voor degene wel redelijk gênant.
Zit je er klaar voor? Dit wordt een lange zit. Oh jee. Buckle up je seatbelts, of je zegt ze dat. Daar gewoon van. Ik was op Winterland met Kim en Lino. En het eerste kerstdag. Dus we dachten, nou, Winterland was om 11 uur open. We moesten om 3 uur bij familie zien. We dachten van, nou, we gaan nog een lekker waffeltje eten. Even voor Winterland lopen. En we waren zo, we gingen richting de schaatsbaan. En Kim zet Lino zo op die tafel zo naar de schaatsbaan te loeren. En ik sta achter Kim. En neven Kim zit in de maan. Of zij in de maan. Dat heet zijn iPad. Dus een beetje zo te chillen zo. Zijn iPad rechtop. En met zijn mapje ervoor gewoon zo. Dus ze zat achter loeren zo. Maar die had mij nog niet gezien die dag alleen tot Kim en Lino neven hem zaten. En die stond daarachter zo. En op een gegeven moment kwamen daar zo naar je kinderen. Zo zie je de iPad zo. Richting die kinderen gewoon. Ja, spannend dan maar. Oh, dan ga ik een film of wat? Nou ja, dus ik denk... En ik voelde op een gegeven moment zo... Echt zo de adrenaline. Ik denk, dat zal het niet, hè. Eerste kerstdag. Ik ga zo nog vast komen te zitten tot ze dit dadelijk een draai om de loer moest geven. Ja. Ik denk, ik hoop het goed niet. En we stonden er echt 5 minuten en die was maar zo aan het richten zo met zijn iPad zo om zo luid te filmen. Dachten we. Dus Kim zei al, wat is die aan het doen? Ik zeg, ja, ik denk een film. Ja, zie dag gedag. Dus, en zei ze al, ken het. Houd je in. Het is wel gewoon kerstmis of zo, hè. Ja. Ik denk, ja, dat ken ik niet. Dus ik denk, Snap ik. ja, op een gegeven moment gaat de iPad open en dan heb ik mij niet gezien. Dus ik kan zo recht op zijn scherm loeren. En als er een film is, dan is dat een zak. En dan gaat hij sterven. Snap ik. En dat is of Flappy, of met Keers. En die zit hij nog. Ja, precies. Nou ja, dus op een gegeven moment dat deed zijn iPad zo en dan loert naar links en naar rechts. En dan ziet dat dus Kim is niet aan het loeren en diegene neven een nee, maar ik zie in het gewoon zo. En dan deed zijn iPad zo open. En ik zie gewoon tot dat zo aan het filmen was. Dus tot er zo op stop duidt en dan een take van 10 minuten. Dus ik pak hem meteen. Dus ik pak hem bij zijn kraag zo meteen. Dus ik riet de iPad iets aan de hand. Dus ik vieze vuile smeerlap, zeg ik zo. Dus ik strek me zo van die kruk af. Dus ik wat best ik doen, jong, vuilak. Dus ik dan de iPad zo open. Ik verwijder zo dat filmpje. Kwamen zo foto's van door de ganse stad. Van allemaal rennende kinderen. En, dus ik ben zo'n swipe. Ik zeg, vieze vuile smeerlap. Het is wat er zei. Bewijs het maar. Dus ik bewijs, ik zie metkamer. Dus ik heb hem dan van die balie afgetrokken. Hup, naar buiten. Uit die tent. Of ja. Naar een kraam gelopen. Heb ik hem daar tegen die producten, zo door de lui gewoon zo geduid zo. Dus ik schreeuw ze naar zo'n Bali-medewerker. Ik zeg, boes hij politie of beveiliging? Ik zeg, dat wat hij smel op zit, hij kinderen te filmen, vieszak. Dus ik pak hem zo bij zijn ding. Zo zal wel een beetje zo los camera dan bananen in zijn hand. Vet random. En, je doet een oer. Ja, een banaan in je oor. Nou ja, dus op een gegeven moment, die vrouw ook achter die balies, die zien hoe lui te helpen van die lopen ergens rond, zit hij. Ik zeg, met kabel. Dus ik begin hem zo even dat gewoon Winterland heen te slijpen, weet zo. En dan met tegen een stribbeltje met kabel, vriend. Ik was zo niet wat ik vond het giftig. Ja, nee, Mijn bloed kookte, ja. En op een gegeven moment zit die vrouw Rut nog zo nam. Ja, je achter bij de, je hebt dat gebouw ook alweer, Hoofdwacht. Ja. Oh ja, daar zit de beveiliging. Dus ik ga met hem. Ik stamp als zo'n hek. Dat was van het slot af. Ja, niet zo spectaculair. Maar ik trap er zo'n deur op. Ik sleep hem zo naar de hoofdwacht. Zo met de streetjes. Ik heb met Lino erachteraan. Zo van ja. Kom ik daar, blijkbaar. Of een leidinggevende of de eigenaar. Of iemand die dat organiseert. Ik kan bellen de trap af. En die staan daar gewoon zo. Dus die dacht gewoon. Ja, wat doen die 2 bezoekers? Hand in hand, bij wijze van spreken. Ik zeg, die vieszak zit hij gewoon op 10 evenementen. Hij gewoon kinderen te filmen. Ik zeg, wat te vrij met doen? Dus die is een telefoneerde. Die liggen af zo. Die bestond een vieszak. Zet er maar eens even neer. Dus ik vond me een beetje ongesterkt zo. Dus ik gooi hem daarin in de stoel. Ja, ik kookde echt. Ik denk, ik moet echt mijn best doen om beneden te verkopen. Ja. Rugzak af, tas afgepakt, alles van hem afgepakt. En op een gegeven moment kwam beveiliging zo. En die deden ook helemaal niks. Dus ik denk, ik moet hij wegdoen. Ik zeg, doe met hem wat ze niet laten kent. Ik zeg, ik ben weg. En schoten, dank, bla bla. Dus ik loop naar buiten. Ja, kersttijd Kim daarvan. Ja, wat waren? En ik zeg, kom maar gewoon. Ik zeg, het is kerst. Ik zeg, laten we maar weer gewoon. En op een gegeven moment zie je de politie aankomen. Ja, ik denk politie gebeld. En dus ik spreek hen aan. Dus ik kwam toevallig wie veel naar buiten ging, kwamen ze aan zo, gewoon te voort. Ik zeg, heb ze zo'n melding gekregen van een vieszak wat aan het filmen was? Ja, die mochten ook niet echt gaan zeggen. Zo. Ik zeg, nou ja, ik heb hem in ieder geval getrapeerd. Dus als ze gaat van InfoWils, voorzien hij nog ja, kom maar even met. Dus veel wat truck. Nadat ding zat er daar met die gasten en ik moest een verklaring afgeven. Ja, zit de politieagent. Ik ben het helemaal met zich eens.
Zeg maar, dat is eigenlijk niet de bedoeling om iemand wat hij gewoon staat te filmen. Ja, dat is gewoon bijna ontvoering en metnemen. En dus sluit ze hem op, de pak ze spullen af. En op een gegeven moment zit de politie dus... ja, ik hoop... Want hem, als het nu zijn eerste melding was, dan mag hij gewoon. Ja. Als het nu zijn tweede melding was, dan hadden ze dat nog wel gedaan. Dus die zei, dat is pap zijn de snappigheid, maar dat mag ze het eigenlijk niet doen. Nee, ja, dat is ook met z'n dingen in het land natuurlijk. Dus dat was wel redelijk gênant voor die man. Vond je het een leuk verhaal of niet? Nou ja, ik heb daar nog niet Iedereen is slap gevallen. Die, Hij is dat een keer verteld, ja. Het was maar een grapje. Nee, flauwkul. Nee, maar ja, ik kan me wel veel zeggen. Maar dat is ook wat ik denk, zo wat aan het zeggen van als er Reuzing is of zo, dat ik dingen als in, dat ik denk van, nou, als het achteraf zuur denk ik, boah, als ik dat daarbij live was had geweest. gezien, kijk, dan... Maar dat kind is toch niet aan als een vieszak te werk is gewoon. Ja. Of had zich dan niks Ja, ik had gedaan? ook zeker weer van gezag, ja. Ja. Of iemand zijn oer had getrokken en over de vriend of had hij goed, dat weet ik niet. Nee. Maar En ik kan af en toe het verhaal versterken, maar ik kan zo'n Kim vragen. Dat is gans goed, 100%. nou ja, tuurlijk. Goed, wel redelijk gênant, hè? Voor die maand, toch? Tot ja, hij voor die man getrapeerd is met zijn sowieso. banaan. Maar triest, dat... Had een schermhoes van een banaan, daar wou we die banaan in doen, maar we was zo geschrokken, ik kreeg dat zo niet. Zo. Die dingen passen trouwens zo niet, had dan hè. verkeerd hem. Die dingen zijn vet recht, die bananen zien zo scherp. Nou ja, ik zie dat hoogste niet, dus ik kwak dat ding uit. Ja, leuk. En zo dan gewoon en over die banaan moet geschieden. Heerlijk. Ja, Ja, nee, ja. Ik vond het spannend. ja, Ik hè? moet me nou wat te van vinden. Nou ja, er is nog een deel 2, maar dat behandelen we de volgende keer. Oh. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Fijne keer.